Fucking god. Echt nou 100 meter vanaf onze kamer. We moeten dus een eind door de bushpoes rijden. Nou Remy, je kunt er niet langs hoor. Nou, ga ik dat niet doen. Kijk, wat wild. Oh my god. Ze kunnen je aanvallen. Nee, toch. Afstand houden, want ze gaan schudden en rennen. Kijk, ze zijn boos. Het is 4:15, 4:30 bijna. We gaan weer op safari. Het is weer vet vroeg dus. En hoe vet is dit? We moeten nog gaan. Tja. Nee, niet die. Ze zijn helemaal niet bang voor je. Jawel. Maar hij gaat hartstikke Pas op, hij gaat... chill staan eten. Dat gaat hij doen. Ja, nu. Maar net niet. Erachterlangs rijden. Nee, straks trapt hij. Oké, gas. Prison break. Cheese.
are omnivores, eating both meat and vegetation. However, they prefer to feed off of vegetation, but they have no problem eating some rotten meat. Nou. Nou. Ook leuk. En dan nog even rijden. Nou. Maar het is tot nu toe ook nog wel droog, dus dat is goed. Wat heb je daar? Ja, dat weet ik, een nootje. Hij beweegt. Volgens mij staat het park niet meer, maar dat is maar 2 stukken. Zo, Dat was weer een safari. wat een vette safari was dat weer. Minder dieren dan de vorige keer, maar het blijft toch vet om zo'n olifant zo dichtbij te zien. En En een leeuw. die leeuw, holy shit, en al die neushoorns. Oh, wat vet was dit. Ja, erg Toffe geslaagd. ranger. Toffe ranger. Deze dude was echt tof. Heel veel verteld, heel veel uitgelegd. Deze was echt... Eten. Oh, eten inbegrepen. Goed gegeten, jongen. Braai. Dat is Zuid-Afrikaans voor barbecue. Braai. Ja. Skattenbraai. Cool. Nou, dan gaan we weer ergens anders heen rijden.